Welkom terug bij de oude camperwereld. Vandaag zijn wij terug bij Rentmobiel in Wesseling in Duitsland. En in deze video gaan we de volgende camper bespreken. Cara Tour van Weinsberg. Er is duidelijk een nieuwe trend zichtbaar in Europa. De verkoop van alcoven en semi- en integraal campers is duidelijk gedaald. Met ongeveer zo'n 37%. Maar daarentegen campers die gebouwd zijn op basis van een bestelwagen, die zijn duidelijk in de lift. In sommige Europese landen is dat zelfs met 50% gestegen. En dat is duidelijk ook zichtbaar bij de dealers. Want het wagenpark verandert steeds meer naar dit soort campers. En de semi-integraal campers zie je nog wel wat meer staan, maar de integraal camper is duidelijk in de minderheid. De totale lengte van deze camper is 5,99 meter en hij is 3,12 meter hoog, 2,5 meter breed. En de wagen heeft een 120 pk sterke motor van Fiat. En de motor is goed bereikbaar van alle kanten. Aan de bestuurderskant, daar vinden we het klepje met het cassettetoilet. Met daar iets achter het klepje waar de 220 volt vanaf buiten wordt aangesloten. En achterop vinden we een redelijke opstap om naar binnen te komen. Achterin zijn er twee behoorlijk grote ramen ingebouwd. En aan de andere kant achter, daar vinden we de waterdop waar het vers water wordt bijgevuld. En over de hele lengte is een behoorlijke grote markies opgebouwd. De wagen staat op lichtmetalen velgen van Fiat. En aan de zijkant bevindt zich een enorm grote schuifdeur met een hoordeur. Uiteraard bij een luxe camper zoals deze mag een elektrische instap niet ontbreken. Een hele ruime deur in de camper, wat het instappen ontzettend makkelijk maakt. En in de deur bevinden zich nog verschillende opbergmogelijkheden. En boven op de deur bevinden zich nog een aantal knoppen. 1 om de deuren te vergrendelen of open te doen. 2 knoppen om beide ramen te bedienen. En een knop om de spiegels af te stellen, zowel links als rechts. En in de deur bevindt zich ook nog een verduisteringsgordijn. Het stuur is multifunctioneel. Links op het stuur, daar bevinden zich de knoppen om het menu te bedienen, waarvan het display zich bevindt tussen de toerenteller en de kilometerteller. En via deze knoppen omhoog en omlaag scrollen we door het menu, alsmede links en rechts. En naast de knoppen van het menu kunnen we de telefoon bedienen. Rechts op het stuur, daar bevinden zich de knoppen van de cruise control. Links achterin bevinden zich de knoppen van de verlichting. En rechts achter het stuur, daar bevinden zich de knoppen van de ruitenwissers. En links op het console, daar bevinden zich nog wat knoppen. Daarmee kunnen we de lampen afstellen, alsmede de mistlampen bedienen. En boven op het console bevindt zich nog een klein schermpje waarop we verschillende data tijdens het rijden kunnen uitlezen. Dit schermpje kan ook eenvoudig weggeklapt worden. De Fiat heeft een MAN schakelbak en beschikt over 6 versnellingen. En dan net iets boven de schakelpook, daar bevindt zich een multimedia center en daarover kunnen we heel veel zaken bedienen. En dan nog een handigheidje, hier bevindt zich nog een knop voor de camera achter. Iets naar beneden, daar bevinden zich de knoppen van de verwarming en de airconditioning. En helemaal daaronder bevinden zich nog 2 bekerhouders. En nog iets rechts daarvan, daar bevindt zich nog een USB aansluiting, alsmede een 12 volts aansluiting.
met daarboven een bekerhouder. En aan de passagierszijde bevinden zich ook nog voldoende opbergvakken. Ook bij de voorruit is er een verduisteringsgordijn ingebouwd. En dan middenboven, daar bevinden zich nog 2 leeslampjes. En ook de hoogte binnen is enorm. De hoogte binnen is maar liefst 2,38 meter. Er kunnen maar liefst hier 5 personen in deze camper slapen. Het achterbed is 1,90 meter bij 1,52 meter 1,40. En het enorme grote bovenbed is 2 meter bij 1,30 meter. In het zitgedeelte kan er nog een slaapplaats gecreëerd worden van 1,80 bij 70. En achterin bevinden zich 4 kastjes, 2 aan beide zijden, met ontzettend veel ruimte erin. En onder het achterbed bevindt zich onderaan nog een kastruimte. En daar bevindt zich ook de AGM batterij van het huisgedeelte. En achter dit deurtje maar liefst 2 gasflessen geplaatst worden. De vloer is prachtig uitgerust in plankenstructuur. En achterin bevinden zich nog 4 haken om zaken vast te zetten. En dan aan de rechterzijde bevindt zich ook nog een klein beetje opbergruimte. En om het water af te sluiten, 's winters, bevindt zich hier een klepje. Dat kunnen we openen. En dan bevindt zich hier de watertank, de verswatertank, met een kraantje. En de verswatertank is 102 liter groot en de vuilwatertank is 90 liter groot. Wat heel slim is weggewerkt is het trappetje tussen 2 wanden wat gebruikt wordt om in de bovenste bed te klimmen voorin de camper. De keuken is best groot en aan de zijkant bevindt zich ook nog een opklapbare werkblad. En in het keukenblad is er een gaskooktoestel weggewerkt met 2 pitten, met daarnaast een mooi spoelbakje. En onder het keukenblad bevinden zich 2 schuifladers met daarboven in een besteklade en onderin nog een kastlader. En boven het aanrecht bevinden zich dan ook nog 2 extra kastjes. In het linkse kastje bevindt zich nog een handig kruidenrekje. En in de keuken bevindt zich een 96 liter grote koelkast. Met ingebouwd vriesvak. Onder de zitbank, daar bevindt zich de Truma warmlucht en warmwaterverwarming. Daar bevindt zich een klepje in de vloer. En hieronder kunnen ook nog spulletjes in opgeborgen worden. De tafel kan ook nog een beetje groter gemaakt worden, zodat iedereen aan tafel kan zitten. En in het dak is er nog een behoorlijke grote Dometic airconditioning ingebouwd. Wat voor de rest erg opvalt, is dat hier ontzettend veel licht naar binnen komt, omdat er overal vensters zijn ingebouwd en dakramen. Doordat deze camper een hefbed heeft, is er weinig ruimte voor kastruimte in het woongedeelte. De douchecel is zeer ruim, mag ik wel zeggen. Dus op het toilet zitten is niet echt onaangenaam. En beschikt over verschillende opbergvakken, alsmede kastruimte. Om de boel een beetje droog te houden tijdens een douche, is er een douchegordijn. De Cara Tour 600 MQH is te koop voor een kleine €80.000.
en kan gewoon met een B-rijbewijs gereden worden. Vind je dit soort video's nu interessant en u bent nog niet geabonneerd? Vergeet dan alsjeblieft niet te abonneren. Bedankt voor het kijken naar deze video en hopelijk tot de volgende video.